helemaal. Met een potje, crisis. Ik denk dat je gewoon moet blijven roeien. Ja, we vinden een boot onder het opblazen, want we zaten wetter samen. De dresscode, wat kersteren met jullie is nu aan? Wat denkst? De poetspoesen. We hebben een hele dikke poeste windje in Samatien. Ja. Dus we zitten sober in. Links, rechts, dat wordt het. Het is leuk, hè? Ja, we gaan als een malle naar... waar gaan we heen? Nee, die kant op, hè? Het wordt er helemaal mooi. Oh, en heel gek. Ja, dat is je favoriet? Ja, een beetje mooi, ja. Goeie dag. Goeie dag. Goeie dag. We hebben het hoe leeft. Ja, En we zijn het laatste begonnen, hè? hoe gaan het? Ja, uitstekend. We zijn net omgang. Nee, maar je hebt hier een goede captain, hè? Zeker, zeker. Maar wie was zitten, hè? Waar kent beter? Ja, de hindernissen wie is zwier. Jelle van Huus en ik meer vooral lezen, want dat ging ik mis bij het invoegen. Je weet wat het is, hè? De beste stuurlijn. Steen normaal. Zeker weten. Ja, ja. Die heeft 30 graden is de wijkvaart. Ja, oh. Dat lijkt me. Hoe zelf ik meid wat? Voor een beer hier? Jawel, met toch een zwembroek aan, denk ik.